Amsterdam. De Joden hadden een bijnaam voor de stad. Mokum, het Jiddisch-Hebreeuwse woord voor plaats. Maar vandaag even wat anders, een stukje geschiedenis. Voor de oorlog was 10% van haar inwoners Joods. Dat is nu wel even wat anders. Ze zijn bijna allemaal uitgemoord door de oosterburen. Het Joodse leven gaf de hoofdstad een heel eigen gezicht. Je hoort het nog in de dieventaal. Het Bargons is namelijk voortgekomen uit het Jiddisch en het Hebreeuws. In de 16e eeuw kwamen de eerste Joden naar Amsterdam. Dat waren de Portugese Joden, de Sephardim. De grootste groep Joden zouden echter de Askenazische Joden worden. Ofwel de Duitse en Oost-Europese Joden. Ze vluchtten voor oorlog in Duitsland, vervolging in Oost-Europa door de Kozakken en in de 19e eeuw opnieuw voor antisemitische en pogroms in Oost-Europa en Rusland. De Joden leefden in Amsterdam in een relatief tolerante omgeving, maar ze mochten geen lid worden van de gilden. Daarmee waren de meeste beroepen uitgesloten en moesten ze met handel hun inkomen verdienen. Handel op straat, op markten en handel in geld. Vandaar dat Joden geassocieerd worden met geld. Maar veel geld bezitten is iets heel anders. Op een paar rijke Sephardische families na waren de meeste Joden ook arm. In de 18e eeuw leefde een groot deel van de Amsterdamse Joden van de bedeling. Ja, de Joden leefden in de slechte buurten in het oosten van de stad, zoals Vlooienburg en later Uilenburg en Marken. Vanaf 1870 brak de Kaapse tijd aan en er kwamen veel diamanten uit Zuid-Afrika op de markt. Nou, daar hadden wij Joden wel een gok voor. Dit bood de grootste kans voor ons. De lonen stegen flink en de welvaart bij Jan met de pet nam toe. De naoorlogse periode was een bittere periode voor veel Joodse overlevenden. Hun huizen en bezittingen waren weg. Rechtsherstel verliep traag en moeilijk en er was nauwelijks begrip voor wat ze hadden meegemaakt. De oude Jodenbuurt is eigenlijk na de oorlog van de kaart geveegd. Alles werd gesloopt, er werd plaatsgemaakt voor het stadhuis, het muziektheater en de metro. Ja, de Joodse sommen van onze hoofdstad is verdwenen. Maar haar smaak en kleur blijft voorbestaan via het Bargons in het plat Amsterdams. En natuurlijk, sommige van ons zijn er nog. En voorlopig zijn we nog niet pleiten.